Zullen we het mooi vinden? Warme Christdagen. Het is een graad of 30, de zee is blauw. Merry Christmas everyone! Christ in Friesland. Ja, dit is toch wel echt typisch Nederlands waar, maar die Christdagen. Al wekenlang stiet alles in het teken van Christkransjes, warme chocolademoken, ballen en lachjes in de beer. We vieren Christjoen, eerste en tweede Christdag. Maar dat is net hoe Ralsa. Want Jeroen, je viert toch geen Christ? Ja, zeker vieren we in Amerika Christ, alleen is dat maar één dag. En in de weekend ervoor dan kunnen we de kousenzaal ophingen, een beetje zoals mooie schoenen zetten met Sinterklaas. En dan zit er soms wat lekkers in. Chocolaatje. En we hebben dan wel maar één Christdag, maar Christnacht is hier ook heel belangrijk. Dan komen we maar familie bij elkaar, lekker eten en zo. En op Christdag draait het eigenlijk maar om één ding. En dat binnen deze dingen. De cadeautjes, uiteraard. Die lezen hier al weekend bij de BM Kleer. En de s'morgens van de eerste Christdag, dus die enige Christdag, pakken we het al uit. En Saskia, in Nieuw-Zeeland, heeft daar ook cadeautjes? Ja, wij doen zeker een cadeautjes. Ze ligt al klaar. Wat ik echt traditie is met Christ is dit. Pavlova. Dat is een ring van schoen met vers fruit en slagroom. Heel zwier, maar heel lekker. Tweede Christdag is je Boxing Day. En de meeste mensen gaan dan uit het strand aan, omdat het rond deze tijd te warm is om binnen te zitten. Het is hier nou namelijk simmer. Geen witte Christ meer dus van mij, en dat is alleen met te zwennen. Zullen we het mooi vinden? Warme Christdagen? Like deze video dan gauw. Hey, en zie het? Hoe gaat dat bij jou in Zuid-Afrika? Het is een graad of 30 en de zee is blauw. Het strooien is hartstikke mooi. Witte Christ in Afrika, dat wordt het net. Christwerken hebben we weg wel, in de winkels vooral. Christbiem hebben we weg wel en slingers en ballen. Maar geen sneeuw. In de supermarkt is het ook. Christversjes met witte sneeuw en dat bij 30 graden. En dan gaan we de moedzek nog op en we jongen ook nog mee. Hoe zou dat in Albanië wezen? Bouke, jongen je hem daar bij Christversjes? Ja, de meeste Albanese die zullen geen Christfestjes jongen. En ik zal die vertellen hoe dat zit. Ze zijn moslim. En Christ is een christelijk feest dat draait om de geboorte van Jezus. Ja, dan ga je als moslim natuurlijk geen Christfestjes jongen. Toch zou we hier nou wel een hele mooie beam op het centrale plein van de haardstad Tirana. Het is alleen nog wel zo, ze niet meer dit net een Christbeam, maar een Nijiersbeam. Want hoewel Christ hier net zo wat viert wordt in dit moslimland, is het Nijier wel iets wat vieren meest. En je hebt zo'n mooie beam op het einde van het jaar natuurlijk wel bij. Cadeautjes onder de Christbeam, maar één Christdag of Christvieren op het strand. Het zijn allegaar bijzondere dingen. Maar gelukkig hebben we één ding meer. En dat is dat we Christ altijd together vieren. En dat kent je weer nog super makkelijk. Even facetimen of bel je en de best al samen. Wat zou Sto nou leuk vinden? Of hoe wil Sto Christ vieren? Drop het in de comments. Oh ja. Namens ons allegaar, nog leuke Christdagen en een loppig naar hier.